Cup 1971, 72, 1973. En dat het team was Cruyff, Keizer, Leeskop, Zorgweg, Zuurweer en fantastisch. Cruyff was, I think, the best in the world, and all the players in that team are on that place where they play. Fantastic. Cuando Jorge se retiró a los 36 años, ya había una figura emergente del Ajax, Johnny Rep, quien anotó el gol del triunfo en aquella tercera Copa consecutiva. Ja, wel een hoogtepunt. Terwijl die wedstrijd, voor het publiek niet zo een spannende wedstrijd was. Het was eigenlijk een heel slechte finale van de Europacup. Maar ja, voor mij was het belangrijk. Ik had de enige doelpunt gemaakt. Y además de todo lo que ganó con el Ajax, Johnny Rep tuvo el honor de jugar uno de los mejores, más grandiosos del mundo. Ja, het was heel mooi om met Johan Cruijff te voetballen. Ik heb heel veel van hem geleerd. Maar we voelden elkaar het perfect aan. Hij mij, zoals ik hem. Wij waren eigenlijk een heel goed duo in het veld. Mooie tijd. Wereldvoetbal. Dat is wel geweest. Hij van mij ook. Rep tuvo fabulosos momentos en el Ajax, pero tras 9 años de haber dejado Lambert por el Valencia hizo lo impensable. Se unió al Feyenoord. Dat was niet makkelijk. Ik werd toch wel zo'n beetje Ajax gezien door het publiek. En ik heb daar niet de leukste tijd gehad als voetballer. Feyenoord is goed. Maar ik ben daar gewoon nog als Ajax gezien. Ik heb echt een wedstrijd van de dingen meegemaakt. In de tijd. Maar dat is Ajax. Ajax played extremely great. Pero Renzo fue la única estrella de la Ajax que cortejó con el enemigo. Viejo compañero en la misma decisión. There's a rivalry that you can see if you look at the players that went from Ajax to Feyenoord, from Feyenoord to Ajax. Johan Cruijff went to Feyenoord, for example,